San Martin MES por atender su asunto de integridad de forma adequada. Ese es el mensaje que el presidente del Parlamento de Isla Riba, Amanda Ave, menta de dirección de Holanda. Integridad del gobierno es un tema en Riba agenda de encuentro implementario del reino. Aí passar a conhecer a situação particular do reino relacionada com a interpretação do estatuto e a instrução do governador para não ratificar o pressuposto 2014 de Aruba. Sint Maarten para den a mesma linha com o Corsou e Aruba para discutir uma entidade de apelação objetivo. Riba tema constitucional, pero tem mais assunto com a atenção do Estado de Sint Maarten. O presidente do Parlamento de Sint Maarten repassar o motivo da reunião de EPCO de intercâmbio entre o Parlamento e o Reino. A ideia é para chegar na elaboração concreta sobre o assunto de interesse general do Reino. Assim, Lloyd Richardson avisa na apertura de reunião que está homologada semana aqui na Aruba. Deze onderwerpen zijn vaak een reflectie van de zaken die in de landen van het Koninkrijk als geheel spelen en dienen daarom met elkaar te besproken worden, waarbij de verschillen die ons uniek maken binnen het Koninkrijk niet uit het oog verloren worden. Tijdens dit IPCO zal worden aangevangen met de terugkoppeling van een reeks onderwerpen die tijdens het voorgaande IPCO in juni van 2014 in Den Haag zijn besproken om te bepalen in hoeverre vooruitgang is geboekt en waar nodig nog aan gewerkt moet worden. Het thema na riba agenda de EPCO está entre otros energía, oportunidad económico del reino, enseñanza, cuidado de salud y integridad del gobierno. Voor Sint Maarten geldt in ieder geval dat teruggekoppeld kan worden dat onze jonge land bezig is om de aanbevelingen van het rapport Samson-Wit en zekere mate ook het PwC-rapport in zaken integriteit over te nemen. Uiteraard neemt dit enige tijd in beslag, aangezien in bepaalde gevallen wetswijzigingen nodig zijn waarbij de nodige procedures dienen te worden gevolgd. Eén feit staat echter vast. Integriteit van bestuur staat hoog op de agenda van Sint Maarten en wij vertrouwen erop dat wij zelf onze integriteitskwesties op een adequate manier kunnen oplossen. Además, parlamentario Richardson te quiere que no por ser a huevo el tema de discriminación en reino. Het Koninkrijk is een smeltpoes van diverse etniciteiten en culturen. Dit betekent dat men de nodige tolerantie moet kunnen opbrengen om samen met elkaar te kunnen leven en samenleven binnen dit Koninkrijk. Wij, de gekozen volksvertegenwoordigers, moeten alles ondernemen om de aanbevelingen van het rapport te doen uitvoeren en zo discriminatie en tolerantie binnen het Koninkrijk te minimaliseren. Giovanni Muller, Noticia de Noche.